een dik jaar geleden zaten we genoegelijk op een boomstronk aan de Hoofdstraat in Heijen. Er wordt nu gegraven en ik dacht, het fietspad komt eraan. Bijna. Het is wel aanstonds, maar nog niet helemaal. Er wordt nu gegraven inderdaad om nieuwe waterleiding neer te leggen. Ja. En in de zomervakantie beginnen de werkzaamheden aan het fietspad zelf. Maar waarom heeft dat zo lang moeten duren? Het waterschap had aanvullende eisen over hoe dat fietspad aangelegd moest worden. Want de dijk daar is een waterkerend lichaam. Ja. Dus die hadden wat aanvullende eisen. Daar is ook extra budget voor nodig. En dat ga ik vragen tijdens de eerste trimesterrapportage. En als de raad ons dat geeft, kunnen we beginnen met de aanleg van dat fietspad. Een andere vraag, en dat is ook weer een onderwerp wat al lang in behandeling is. Een rondweg in Milsbeek. Ter ontlasting van de Zwarte Weg. Zijn daar ontwikkelingen op dat gebied? Ja, recent heeft het college een besluit genomen om op korte termijn maatregelen te gaan nemen op de Zwarte Weg. Om daar de verkeersveiligheid en ook de leefbaarheid iets te verbeteren. In ieder geval voor de hele korte termijn. Op de middellange termijn, dat betekent nog deze collegeperiode, gaan we beginnen met een bestemmingsplanprocedure. Om een verbindingsweg te maken tussen de ringbaan en de N271. Ja. Daar gaan we mee beginnen. Gaan we bij de eerste trimesterrapportage ook budget voor vragen aan de raad. En dan gaan we ook kijken voor de lange termijn naar ontlasting van de kernen Venzelderheide en Ottersum. Om te kijken hoe we dat zouden kunnen realiseren. We staan hier bij de cameraman op in de straat. Hebt u wel een mooie weg. En hier is een knip aangelegd. Dat klopt helemaal. Die is in 2017 aangelegd na klachten van de bewoners van de Willemboijenweg. Ja, en heeft u dat besluit zo genomen of hoe is dat gegaan? Nee, daar gaat een procedure aan vooraf. Dat is een zogenaamd verkeersbesluit. En dat heeft de gemeente genomen in 2017 na overleg met de bewoners van de Willemboijenweg en onder andere ook Veilig Verkeer Nederland, afdeling Gennep en nog wel meer belanghebbenden hier in de buurt. Ja, die knip die is er. Maar ja, dat betekent wel dat er meer verkeer vanuit de Willemboijenweg de wijk in gaat. Want ze kunnen niet meer rechtdoor. Ze kunnen niet meer rechtdoor. We kregen vervolgens klachten van bijvoorbeeld de inwoners van de Dr. Ariestraat en Dr. Nolenstraat. En toen zijn we gaan tellen. En wat we vervolgens wel hebben kunnen zien is dat de aantal verkeersbewegingen per etmaal op de Willemboijenweg met meer dan 600 is verminderd. Dus de knip doet wel zijn werk. Jawel, goed, maar als op die andere straten die 600 auto's dan rijden, schiet het nog niet op. Nee, dat is verleggen van het probleem. Dat is deels wel een beetje gebeurd natuurlijk. Er zijn op de Dr. Nolenstraat aantoonbaar meer dan 70 vervoersbewegingen per etmaal meer. Ja. En we horen ook wel de mensen van de Dr. Ariestraat en Dr. Nolenstraat mopperen dat er meer verkeersbewegingen zijn dan vroeger bij hen in de straat. Maar dat staat niet in vergelijking met de meer dan 600 verminderingen op de Willemboijenweg. Ja, en dan die voertuigen. Ik noem wat naar, een stukje industrie wat hier nog is, de school en zo. Gaat dat dan allemaal over de Brabantweg? Dat is wel de bedoeling, maar in de praktijk doet dat niet iedereen. Dat heeft onder andere te maken met mensen die oude navigatiesystemen in hun auto's hebben of gewoon eigenwijs zijn en de borden niet volgen. Dan staan ze toch hier bij de knip, komen ze uit en gaan vervolgens de wijk in. Dus wat we ook toe hebben gezegd op de bewonersavond is dat we de bebording aan de Brabantweg en de andere toegangswegen naar deze wijk gaan verbeteren. Er komt een verbodszone voor vrachtverkeer. Ja, maar wethouder, waren er nog geen andere alternatieven om hier die verkeersdrukte af te kunnen laten nemen? Idealiter zou ik de hele knip niet willen, zou ik hem helemaal weg willen. Ja. Maar dat is heel erg lastig. De knip is genomen middels een verkeersbesluit. Ja. En een verkeersbesluit moet je nemen op basis van goede argumenten. Als ik nu weer een verkeersbesluit laat nemen, bijvoorbeeld door de knip weg te halen, moet ik daar goede argumenten voor hebben. Heb ik die niet, dan gaat dat besluit geen stand houden bij de rechter. Nou, als je geen goede argumenten hebt en de tellingen geven weer dat de knip echt goed zijn werk doet, ja, dan is dat dus geen houdbaar besluit. En we werken wel met overheidsgeld, dus dat moet je niet willen. Wat ik heb gedaan op de bewonersavond, het college heeft in ieder geval de wijk opgeroepen om met een breed gedragen oplossing te komen waar iedereen in de wijk dat kan accepteren. En dan kunnen wij daar als gemeente naar kijken. In de tussentijd gaan wij de bebording dus aanpassen, zoals ik al zei, met een verbodszone voor vrachtverkeer. En we gaan ook daar handhaving op zetten. En we gaan met de bedrijven in contact treden om toch hun leveranciers zoveel mogelijk de route Brabantweg, Randweg en dan naar de hei te laten gaan. Ja, laatste vraag. Waar houden we die Rijzenbeeklaan? Ik vind dat bepaald niet zo. Ja, hij is wel kleurrijk, maar ik vind het niet zo'n mooie weg. Kleurrijk is hij, maar het is nog een zogenaamde bouwweg. Ja. Dat betekent, die wijk is nog in ontwikkeling. Okay. Dat gaat nu wel de eindfase in. En dat betekent dat het college ook afspraken heeft gemaakt met de aannemer die daar werkt. Dat het bestemmingsplanprocedure voor het aanleggen van de echte weg, dus niet meer de bouwweg, ook aanstaande is. En dan komt daar binnenkort ook een goede weg. Dan is die wijk ook klaar. Die geeft natuurlijk wel weer een nieuwe verkeersdynamiek.
publiek. Ja. Dus we hebben ook wel de wijk toegezegd op de bewonersavond dat te zullen blijven monitoren om te kijken of er toch nog weer andere aanpassingen moeten komen. En natuurlijk hopen wij als college dat de wijk met een breed gedragen oplossing komt, zodat we daar aan iedereen recht kunnen doen in deze wijk. We gaan het afwachten. Dank voor uw toelichting. Heel graag gedaan. Jullie ook bedankt.